Dit is de snurkende buurman op vakantie in Spanje. Deze man die zit al de hele week, ligt hij te slapen. Overdag bij het zwembad. Het is nu 10 uur 's ochtends. En hij ligt nog steeds te knikkenbollen. Dus dan valt hij met zijn hoofd op de tafel. Zijn vrouw heeft hem schijnbaar buiten neergezet. Omdat hij zo hard snurkt dat zij ook niet kan slapen. Nou, dit was het weer vanuit Spanje. Tot het volgende filmpje.